buiten lopende. Je denkt, het is er één. Geloof je dat eigenlijk nog steeds niet? Ja, toen was het helemaal schrikken natuurlijk. Hè? Alles gaat door je heen. Ik ben Wilfred Hamstra, 42 jaar, geboren getogen in Harderwijk. Ik speel samen met mijn vader Gijs Hamstra op de marathonvluchten. In combinatie sinds 1989. En gespecialiseerd op de marathonvluchten sinds, ik denk, 1999, begin 2000. Ik ben Gijs Hamstra, ik ben 78 jaar en ik zit vanaf eind 50, begin 60 in de duivensport. In 89 ben ik aan de rechterheup geopereerd. En toen de eerste maanden, ja, 6, 7 weken, ik kon nooit het hok in, kon ik niks doen. Dus ik kon duiven niet voeren, loslaten, water. Toen is Wilfred erbij gekomen en zijn we zo als combinatie ontstaan. Wij spelen marathonvluchten, alles op nest eigenlijk ook sinds 1999. Doorgaans hebben wij zo'n 24 oude koppelsduivers van 2 jaar en ouder. Met daarnaast is nog eens 30 of 40 jaarlingen die ingespeeld moeten worden. Die gaan in hun geboortejaar krijgen ze alleen de jonge duivenvluchten of de taatvluchten. En als jaarling de eendaagse fondsvluchten. Gezien de resultaten uit het verleden zijn we daar best wel heel erg tevreden eigenlijk met wat wij presteren op de marathonvluchten. In 2013 waren we onder andere eerste nationaal kampioen en hokkampioen, middaglossing. Vorig jaar waren we derde onaangewezen nationaal kampioen. En nou, daar zijn we eigenlijk best wel heel erg blij mee. Nou, we hadden dus 10 nestduiven mee op Agen. 4 hele koppels en 2 delfinnen waarvan de doffer thuis bleef. We wisten dus dat ze morgen om 6:15 gelossen waren. Maar we hadden eigenlijk s'avonds voor 8:30 zeker geen duif verwacht in Harderwijk. Gezien de resultaten in Limburg hadden wij hier voor 8:45 inderdaad een duif moeten hebben. We zaten naar voetbal te kijken dus, gedeeltelijk. En ook weer naar buiten en omdraaien. De planning was voorbij en Spanje moest penalties gaan nemen. En de eerste penalty die ze geschoten Busquets was eigenlijk op de paal. Waardoor ik eigenlijk uit de stoel even omhoog kwam om achterom te kijken richting het duifhok. Wilfred zei er ook van, nou, er zit een duif. En die vertrouwde, die geloofde het ook zelf niet natuurlijk. Naar buiten lopende. Ik denk, het is er één. Geloofde het eigenlijk nog steeds niet. Over de antenne heen, tijd 20:36 en nog een aantal seconden. Inkop staat zelfs nog moeten checken om toch zeker te zijn of dat inderdaad die duif betrof. Omdat we eigenlijk wel wisten dat het een hele vroege duif was. En toen is eigenlijk het balletje een beetje gaan rollen. Ja, toen was het helemaal schrikken natuurlijk. Hè. Helemaal, ja, alles gaat door je heen. Bella stond klaar voor haar tweede opdracht in haar leven. Vorig jaar heeft ze Périsseux gevlogen als 2-jarige duif. Middaglossing. Ze speelde de prijs 1 op 10. Vervolgens kon ze op Narbonne niet mee vanwege de reststand. Ze zat tegen Leggen aan. Dus zo gezegd, dit jaar haar eerste opdracht op een jong van 5 dagen reststand samen met haar mannetje. Wat geleid heeft tot de eerste nationaal. Het liefst zou ik de voorkeur hebben om de duif gewoon zelf te behouden. Er is nog geen serieuze interesse voor die duif. Nou, ik hou van het concept overwinnaars moet je op je eigen hok houden. Verkoop nooit de boom, maar wel de appels. Dus we gaan zien hoe dat gaat zijn in de toekomst. Ambitie in de duivensport. Ik hoop ooit nog eens een keer nationaal kampioen te mogen worden. Op de middaglossing dan wel nationaal marathonkampioen van de ZLU. Dat zou heel mooi zijn. Maar dat is denk ik... er blijft in ieder geval een droom zoals de eerste nationaal ZLU spelen ook een droom was. Ja, wie weet ooit. Het zou mooi zijn, maar ook heel erg lastig. Als er nog mooie dingen op komst zijn. Dat ik nog lang mag genieten van de duivensport. ...2020, ongelooflijk goed seizoen. Ik wil gewoon dat de klanten in de hele wereld succes hebben met de eierkampduiven. En dat blijkt hoe langer hoe meer. I really like discipline and my pigeons in season, they are like soldiers. Mijn systeem is Gabi, 50%, en ik gebruik Galaxy Light. Daar gingen die duiven los. Ik krijg er nu weer kippenvel van. Gewoon zo mooi.